Goedemiddag. Goedemiddag, kijkers van Culturo TV. Welkom bij dit vraaggesprek. Het is vandaag nog steeds dinsdag 17, dinsdag 7 november. En we bevinden ons op kantoor bij de heer Ronald Hooghart, vakbondsleider Ronald Hooghart. En we zullen met hem praten over enkele actuele onderwerpen. Meneer Hooghart, ja, de biggest mal op takete die door een pressie imus giodi, toch? Giodi. Het is altijd netjes om te vragen of hij gonanga densma. Ja, of hij gonanga meneer Hooghart? Dus ja, mina volksjongen. Fasa ganga mi, if een heer volk wordt gedreven in Pinari. Ze kunnen nauwelijks water drinken, want er komt geen water uit de kraan. Of het is vuil, of het ruikt muf. Voor de rest is dat water dat je in de winkel koopt in flessen zo duur geworden, dat de mensen het ook niet kunnen betalen. Dus, anego boom schrijf na konde. En voor een man tak ego boom, dat channel wanang en vrouw. Maar volk, je hoort ze de hele dag, alleen vind ik het jammer dat ze niet bereid zijn strijd te voeren tegen de bewuste houding het volk drijven in armoede. Want het volk wordt bewust gedreven in armoede. Ik heb zo het gevoel dat die regering eigenlijk de mensen bewust stuurt op een clash met de regering. De regering heeft de noodtoestand, dat doet de ook niet zo aan doen. Daarmee denk ik dat de regering bezig is. Maar goed, we zijn als volk slim genoeg om te weten wat we daartegen moeten doen. Dus heeft me argi meneer Hooghart da like van meneer Hooghart dat je anego boong na volk anego boy na kondre, dus anego boong na meneer Hooghart ook toe. Dus sana mina wang people vaak kondre, ik ben wel een volksjongen, maar like van volk ik ga winkelen, go bij den dierprijs, ik kies uit dot watra, alla de sani zelf telesuur, eigenlijk san euro zo, alles aan het vallen uit. Dat vijfwani, mitak eigen bangami. Ik leef met het volk mee. Mi anoman dik na pa loktenyan dringi prisiri. Dat volk heb pina. Je weet dat de Romeinen altijd zeiden tegen ons: geef het volk brood en spelen, hou het dom. We niet eens brood en spelen krijgen, we krijgen alleen maar leugens. Zo affront toe. We krijgen alleen de prijzen, maar de verhogingen waarvoor de regering getekend heeft, de regering verantwoordelijk is, dat krijgen we niet. Dan komt er een andere leugenaar die ook meegetekend heeft voor het gelijkheidsbeginsel, meneer Miskin. Die komt zeggen dat aan de regering taki wat je 50% soms ziet. Is een grote leugen, want niet dat moeten we krijgen. Laat mij duidelijk zeggen. Er is een overeenkomst met de regering voor het gelijkheidsbeginsel. En dat gelijkheidsbeginsel in de basis gaat over een 111% dat de regering in kavels moet betalen aan de landsdienaren. En komt daar als aan likvade. De regering heeft €2 volgens de overeenkomst en volgens de groei naar Libi Makandra. Dat ook toe de trouwrokoman, de gepensioneerden, de particulieren, de trauma de Euroko, de hosselaars. Allemaal even in Nassani. Maar no, maar even niet. Eigenlijk naar de manat op van regering wang. Maar laat mij zeggen duidelijk. Wij leven in het adagium van verraad. En laat me duidelijk zeggen. Zo'n 2000 jaar terug heeft men de Zoon van God verraden. En we leven in dat adagium. Daarom vindt er zoveel verraad plaats tegenwoordig. En wij behoren tot de tribe van de laatste 2000 jaar.
En die verraderlijkheden, die zijn duidelijker en het wordt steeds duidelijker voor de mensen. Want toen Lugu Seipsa. Ja, we komen zo meteen weer terug op de kwestie rond CLO, de heer Miskin. Ik wil het nu even hebben over uw aanwezigheid onlangs bij de besprekingen. Althans, er was een vergadering van de vakcentrale C47, maar ook andere vakbonden zaten erbij, de politiebond. Het syndicaat was ook aanwezig. Meneer Hooghart, u bent dan vrij relaxed, zei collega Robbie Berenstein en collega Hugo Blanker. Hoe heeft u dat moment ervaren, de sfeer? Wat weet ik? Hoe heeft u de sfeer ervaren, dat moment, die vergadering? Nou, dus kijk, we leren altijd van de ouderen dat vriendschap eigenlijk niet blijvend is. Het mag niet. Maar je ziet dat de vriendschap tussen de mensen die zich supreme voelen op anderen, de blanken en de andere etnische groepen of andere rassen in de wereld, het blijft. Want ze blijven ons uitbuiten, ze blijven ons aansturen op oorlogen en zij worden er beter van. Dus deze minanga blankers doen, nou op 10 fiofio bende. Maar langzaam weer pura fiofio. Maar je begrijpt, in deze wereld, als we kijken naar die wereld, is vertrouwen doodgeslagen. En eigenlijk doodgeslagen door West-Europa. Toch? Het punt dat men, laat me het zeggen, mensen houden niet wanneer ik die dingen zeg. Het punt dat, wat die mensen hebben gedaan, ze hebben Jezus wet getekend, God wet, Mozes wet, de engelenwet. En ze hebben de duivel zwart getekend. En we zijn zwart in deze wereld. Kijk, ik ben donkerzwart toch. Dus mijn soort wordt steeds, waar ze ook komen op de wereld, ze worden steeds eigenlijk slecht behandeld. Dat komt vanuit de benadering van West-Europa. En ook Judas den teken blakka. Maar Judas aan haar verrader. Men wil ook tapasani swan, maar dan loopt hij met dat bepaalde sani. Maar het zijn de fariseer die Gods zoon hebben willen kruisigen. En de Romeinen hebben de daad uitgevoerd. En wij zitten met die problemen nog steeds. Dus terugkomend op de vraag, meneer Hooghart, u zat vrij relaxed tussen uw collega Hugo Blanker en Robbie Berenstein. Wat vond u van de sfeer op dat moment bij die vergadering? Wat vond u van de sfeer? Ja. Nou, laat me zeggen, het is een goede sfeer geweest. Ja. Het is een mini geweest waar de vakbeweging probeert weer tot eenheid te komen. Want laat mij u zeggen, de president praat met de vakbeweging, maar welk deel? En waarover wordt er gepraat? Ik heb een tijd terug geschreven naar de president. En de president schrijft mij terug dat er juridische zaken bezig zijn. Dat hij niet met me kan praten. Maar hij praat met het andere deel, die verraders. Meskin, Swami Prasad en noem maar op. Hij praat met ze. Dat dit ligt de incende maar kon broko CLO. Maar CLO niet broko. We gaan door. En met tegi allemaal janna kondre. De vrijheid gaat in het rood gekleed. En als jullie niet bereid zijn te vechten voor vrijheid, dan zullen jullie een slavernij ondergaan. Want als je kijkt naar deze regering, geen enkel instituut dat mensen moet beschermen, werkt eerlijk en oprecht. Er is geen rechtvaardiging meer van wat er gebeurt. En toch, uit vrees zie ik dat het volk wegblijft. Maar, ik weet het. Ik heb tientallen gevechten geleverd in dit land. En ik weet dat we op weg zijn, eigenlijk, dat onbeduidend beleid weg te jagen. Dat weet ik precies. Het komt wel. Nu zijn we bezig de gelederen te sluiten.
Dadelijk deze zijn niet scouten conform, maar de scouten nog conditie. Toch? Dan had de soldati die de man met de Hollande training naar Boezika, die dat ook conform. Maar dan wordt het wel een gevecht. Ja. En hoe moet uw aanwezigheid tijdens die vergadering? Hoe moet uw aanwezigheid tijdens die vergadering plaatsen? In welk kader moeten we dat plaatsen? Gezien de situatie binnen CLO, meneer Hooghart. Oh, dat is aan duidelijk. Ja. Die situatie in het land is zo schrijnend, zo vijandig naar het volk toe, dat iedereen begrijpt dat we nu naar elkaar moeten komen om in feite een basis te vormen om dit onbeduidend beleid naar huis te sturen. Allerlei groepen, allerlei mensen komen in dit land met onduidelijke bedoelingen. We willen kijken en we zijn bereid die eenheid te vormen. Natuurlijk heb je altijd opportunisten die verraad plegen, die je verkopen, die het volk verkopen. Maar alla de man, de sera volk, de vergiet dat daar bip chinkan, de gram chintu. En even verraad is godoro. Dan zullen we het merken. Want kijk, als je praat over de beroving van mensen uit Afrika. De man drijft de man erop en oorlog naar de schrijft dat de krijgsgevangenen de mij kiest konja. En wij zijn de nazaten van de mensen die zo mishaagd zijn, die als dieren behandeld zijn door West-Europa. Het zijn de achterkleinkinderen die hier zijn nog. En die bereid zijn de strijd voor vrijheid te voeren. Ik zeg het nogmaals. Je kunt een beetje drinken. Vrijheid gaat in het rood gekleed. Ja. En terwijl meneer Hooghart even een slok water drinkt. Ja. De Sumanofetti, de Chinsrefif ding, sa veroordeelding. Sumawanta also, den sa sitaka veroordeling en komit ding. Want dan een kramp de kramp chief ding, of vadong in een nalatenschap die deze man heeft verdiend. We verdienen een beter leven als mens en we moeten samen verbetering daarin brengen. Als het beleid dat niet inziet, maar zichzelf bedient en zichzelf verrijkt, dan zullen de kinderen en de kleinkinderen het merken. Dus met warsko alle den politiek man, naar de kapitalist, de ondersteuner beleid die omdat de filmpje gebroken, met de sabi, dat dat gevolg is zang en oorzaak doet. Alles in deze wereld is oorzaak en gevolg. Dus met den change aan paraboto, met kuchara konderis waka. Want misable kip chimboy uno ben gudu. Maar ben nyamu chimbrede nango brede bon. Man fa wotu be karen, da angri no be chirunu. Maar visap fa angre chiris mano. Daarom mek me tegen en pran brede bon, pranik saba. Pran kronyang. Daya bip chinya oso. Wisatap udu faye kalosenyang. If kasno de moro dalet. To. Want if you buy one legi gasbom gevuld met gas dan naar organen no. Na bijna 2000 kolu. Dus if de man lek vare mij vervoer no. If de man voer die gasbom aan zee oso. Ja, 2000 kolu van no doen no zo no. Maar nyawantino man bori. Dus mensen, unom si next. Lek faya so man jan na kondre. Des koif contact de wanga politiek. Maar fetif den, bref den vet den politiek man duidelijk. De begin voor de vakbeweging. Vakbeweging heeft gezorgd dat de mens een beetje menswaardiger wordt behandeld. Want de vakbeweging is sinds 17 zoveel begonnen om het gevecht te leveren tegen de uitbuiting, tegen de slavernij en al dit soort negatieve zaken tegen mensen die uit in feite de oude wereld zijn gehaald, Afrika en ook mensen uit Azië. Ja.
En u sprak zojuist daarover, heer Hooghart, een situatie tussen, of het geschil binnen CLO, om het zo te formuleren. We weten dat u aangeeft dat u voorzitter bent van CLO. Meneer misschien geeft aan dat hij voorzitter is van CLO. Er is een rechtszaak. De laatste keer toen ik u sprak was, ik dacht vorig jaar. U gaf toen aan dat u een vonnis heeft ontvangen van de rechter. En dat u het zou bestuderen met uw advocaten. Wat is het laatste nieuws in deze case? Dus laat me dit zeggen. Er zijn verschillende vonnissen. Ja. En ik heb al eerder gezegd. Alles is ondersteboven in dit land. Je kan niet meer geloven in het recht. Want de ene rechter zegt links, de andere zegt rechts, de andere noord-zuid. Ja. Alleen Ronald Hooghart alleen heeft meer bonden dan die hele groep van miskin. En iedereen weet dat dit land is klein. Iedereen weet wat er gebeurt in dit land. Toch? We zijn niet met z'n velen. Toch? Iedereen weet dat. Meneer Miskin, Swami Prasad en de zijne, weten dat bliksems goed. Ik daag namelijk het Openbaar Ministerie en de rechters die een vonnis op die manier maken uit. Om al de mensen bij Miskin die getekend hebben op zijn lijst bij zijn vergadering, laat ze onder ede verklaren dat ze terecht hebben getekend. Dan zullen we zien waar het zit en waar het hangt. Meneer, we hebben geen enkel ruzie hier in CLO gehad. Alleen weten we dat Jan Afjankoy hier naartoe is gestuurd om CLO te breken. Dus jarenlang hebben die mannen politiek gerommeld om in feite verkiezingen te winnen, zodat ze de macht in handen kunnen krijgen. En wanneer we de wereld bestuderen, ik zal u zeggen, ik heb 72 coups gelezen. En alle coups sinds de Tweede Wereldoorlog dan. Alle coups hebben een relatie met West-Europa. Omdat West-Europa, de mensen daar, de suprematie over de wereld willen hebben. En je ziet wat er gebeurt. Maar dat duurt zelfs niet lang. Eerst wilde Napoleon de suprematie hebben. Daarna Hitler. En nu zitten we met anderen in deze wereld. Dus laten we als mensen kijken wat we doen. Nogmaals om te komen. Waarom vechten die jongens om hier de macht te hebben? Ik kan u zeggen, meneer Miskin is bij me gekomen. Toch? Toen hij nog hier zat. En hij gevraagd, aangegeven, laat me dat zeggen, om dit terrein te verkopen. Iemand wil er $1 miljoen voor betalen. Omdat hij maar met saptak mee behandelen, boensa, wani met je, met doejeng. Dus hij praat zet aan presserie, dat man kan vinden money. Ik heb hem opgedonderd, ik heb gezegd, kijk, dat ding is niet van mij. Dat ding is van de landsdienaren en de met hun gelijkgestelden. Dus de van plan miano kom no karning. De traman de zet de heer pressie. Luko men bigi gebouw bouw na Koppenamenstraat. Na zeer de man sera heer vakboe geen drapen. Laat me mijn mond houden, voorlopig nog. Kijk goed wat er gebeurt. Toch? Mi no deva sandati. Maar moro san deftaki. Toch? Mek de luku suku manga trobidam sa tak tanlek den taiwisma te. Want wat er gebeurt is niet goed. Laat mij zeggen, misschien heeft mij niets gedaan. Hij heeft zichzelf, zijn vrouw en zijn kinderen gedaan. Toch? Want en de totale samenleving. Want door het verraad vindt Chan de macht om de dingen te doen die het volk verarmt. Toch? Mina man, mina trobis nyo bredang op chimpis bachau of op chimpis bokum. Miano meskin die moest nyan steek.
En als we kijken, terugkomend op de vraag, Wat heer zegt u? Hooghart, terugkomend op de vraag, als we kijken naar het laatste vonnis. Ik gaf aan toen ik met u sprak de laatste keer dat je het zou bestuderen met uw advocaten. Als je het zo bekijkt, want miskennis is in het gelijk gesteld, als we kijken naar het laatste vonnis. Als we het zo bekijken, uw aanwezigheid, uw ondersteuning naar de overige vakbonden toe, in welke hoedanigheid geschiet dat? Ik ben de voorzitter, de rechtmatige voorzitter van CLO. U blijft daarbij. Laat mij u zeggen dat een paar jaar terug wij een vergadering hebben opgeroepen. Plotseling komt er een rechterlijk vonnis. Die vergadering mag niet doorgaan op straffen van 500.000 gulden boete. Ik heb tegen mijn mensen gezegd, ik hou die vergadering. Toen hebben ze gezegd, nee voorzitter. Kono doasan dati na serdemo en sera jari. Kan de wangudu bij jari. Toch kan de man sap drap is refi. Dus het de man dat je boete 500.000. Dat bogo seren van miljoen vierkant paai. Wel, al dit soort streken hebben we in deze hele wereld. We zien het elke dag. Kijk maar naar wat in Palestina, daar Israël gebeurt. Kijk hoeveel mensen gedood worden. Moeten we in dit klein land met 600.000 mensen toch allerlei mogelijkheden zoeken om etnisch of racistisch geweld eigenlijk te creëren. Ronald Hooghart is niet daarvoor. Ik heb gezien wat in Guyana gebeurd is. En ook andere landen. Zuid-Afrika, noem maar op. Toch? Dus mino de, mina van volksjongen en mijn luka volk. Toch? Mina afnyan steek. Toch? If metino dem sakirmi da gudam nyamen. En tot slot van dit gedeelte, heer Hooghart, ja, de meneer Miskin, of althans anderen kunnen aangeven dat meneer Hooghart geen uitvoering geeft aan de uitspraak van de rechter. Nee, dus kijk, er zijn zoveel uitspraken. Een van de laatste uitspraken is dat er een bodemgeschil moet komen. Ja. Maar een bodemgeschil ook komt de Tjangwe. Waarom zegt u dat? Want Tjan zijn zoon heeft gezegd dat de rechterlijke macht op Tjan zijn schoot zit. Ik heb het niet gezegd. Ik herhaal het alleen maar. Want zo dadelijk de mij zijn schoot contact me. Toch? En je weet wat er gebeurt. Alles wat er gebeurt. Toch? Dus meer taki, Tjan en zoon taki, dat de rechterlijke macht op Tjan zijn schoot zit. En als Tjan tegen mij zegt in een schrijven van hij kan niet praten want er is een juridisch conflict. Maar hij praat met die andere groep. Dan wat is het? Daarom noemen ze hem Leandro. Heeft u het gevoel dat de president partij kiest? Heeft u dat gevoel? Hij mag pre-partij kiezen voor hoe hij wil. Maar hij moet niet liegen voor het volk. Daarom zie je dat heel land is ondersteboven. Iedereen verraadt iedereen. Je moet kijken. Zo plotseling komt iemand en begint te schelden op de vakbeweging. Terwijl, als je weet dat het verkeerd gaat in het land. Toch? Kom, sluit je aan bij de vakbeweging. Laten we samen eigenlijk die rommel die er is opruimen. Maar nee, iedereen wil apart gaan. Omdat ze denken apart dat hij moet vinden. We zijn zo opportunistisch. Toch? Dat we niks te maken hebben met wie doodgaat, wie ziek wordt. Toch? Als ze maar krijgen, als ze maar een zin krijgen. We kunnen bijna onder geen enkel moment samenwerken om het goede te verkrijgen. Maar ja, ik heb altijd al gezegd, we zijn narcistisch opgegroeid, in narcisme opgegroeid. En we worden grotere narcisten dan die witte man. Zo. Denkt u dat het vertrouwen vanuit de samenleving, vanuit leden van vakbonden, dat het is afgenomen? Het vertrouwen in hun vakbondsleiders, in voorzitters? Nee, vertrouwen is niet afgenomen in die samenleving. Vertrouwen is iets dat groeit. En altijd is er wantrouwen. Sedert de kruisiging van Jezus Christus is het vertrouwen van de mens geschonden. En het vertrouwen wordt steeds groter. Jammer genoeg
Het vertrouwen wordt groter. Het wantrouwen wordt steeds groter. Jammer genoeg wil men de waarheid niet weten. Als ik hier de waarheid zeg, dan kies alle soort edati. Ja, dat soort dingen kan je niet zeggen. Maar die dingen gebeuren. Kijk, wie hebben de macht in deze wereld de afgelopen 2000 jaar? Dat zijn de wapenbroeders, de machthebbers. Toch? Maar religie is een van de eigenlijk broeders met zoveel macht. Maar wat doet men met religie? Men gebruikt religie om mensen te indoctrineren. En allemaal vredekado. Dus allemaal ethica indoctrinatie. In welke religie dan ook. Kijk. En dan kijk je wat het Westen gedaan heeft. Ze hebben de Zoon van God gekruisigd. Maar die predikt alleen maar goed. Dus in een predik goeds. De mij kruisiging, de kiri. Neem Boeddha. Boeddha predikte goed. Maar gelukkig was hij niet in de sfeer van die witte man. Daarom ik de nog keren. Lao Tse. Dat een goede prediker predikt ook goed voor de mensheid. Gelukkig was hij niet in de sfeer van die witte man. Anders neem ik kruisiging toe. Waarom de witte man denkt dat hij supreme is. Of zij supreme is. Boven alle mensen. Dat is niet waar. De goede niet nagesproken. Wat zegt u? De goede niet nagesproken. Nou, dus kijk. Wanneer ik praat over God, dan zijn er maar twee dingen. Goed en kwaad. Toch? Want wij mensen zijn goed en kwaad. Dus er zijn mensen die heel goed zijn. Maar het zijn mensen, ze maken ook fouten. Begrijp je? Want, maar die fouten van bepaalde mensen worden niet gebruikt en erkend. Neem koning Leopold. Heeft meer dan 10 miljoen negers gedood. Dadelijk kunnen we aan me gebruiken aan woord negers. Ik zou net inkomen, ja. Laten we zeggen negroïden. Toch? Hij heeft meer dan 10 miljoen vermoord. En hij is er rijk van geworden. Toch? West-Europa heeft miljoenen Afrikanen, laat me het beter zeggen, want we lopen woord. Toch? Milobe wel, ik ben een neger en een donkerzwarte neger ook nog. Toch? Kijk hoeveel negroïden vermoord zijn door West-Europa. En daarvan zijn ze rijk geworden. Kijk goed, broeder. Heel West-Europa is rijk. Wat gebeurt met Midden-Europa? Zij arm toch gebleven. Oost-Europa. Zij arm gebleven toch. Waarom? Ze hebben geen kolonies. We moeten de geschiedenis goed bestuderen. Maar weet je wat met Suriname aan de hand is? 2 propagandisten van NPS kwamen in de jaren 60. Hebben ze de NPS'ers opgeroepen om te komen in Bellevue. En we hadden toen een grote historicus in Suriname gehad. Hij was teruggekomen. Eugène Gessel. Ik heb alle respect voor die geweldige man. En hij vertelde de historie. Wat hebben die NPS'ers gedaan? Weet u wat? Ze hebben die mensen gezegd dat ze niet meer naar Gessel moeten luisteren. Want hij praat alleen over oude zaken. En hetzelfde doen een deel van mijn broeders in de vakbeweging ook. Jullie moeten niet naar Hooghart luisteren, hij praat alleen over historie. Maar we leven in het gevolg van wat die historie ons heeft nagelaten. En dat moeten we wegmaken. Om te komen tot een grote eenheid in dit land en in de wereld. En als we kijken naar de huidige ontwikkeling in ons land, heer Hooghart, vooral op politiek gebied. Ja, welk gevoel krijgt u daarbij? Het feit dat, terwijl meneer Hooghart even een gesprek binnenkrijgt, ja? Laat me zeggen, het gevoel wat ik kreeg, is dat de Surinamers
die aan de leiding zijn, nog niet doorhebben dat we mensen zijn met genoegzaam vrede en wenselijkheid. Want dit land is een van de geweldigste landen ter wereld. No een konde nanga zoveel rassen, de mij liep zo sweetie nanga makandra. Toch? Dit land is een geweldig voorbeeld, maar het wordt steeds verpest. En wat doet West-Europa? Alleen alle soorten boodschappen doorsturen, alle soorten mensen sturen, waardoor we steeds in feite met elkaar in vijandschap komen. Laat me u zeggen, de Brits-Indiërs zijn niet hier gekomen slechts om te produceren. Ze zijn hier gekomen als een groep tegen eigenlijk de Afrikanen die hier als slaven gebruikt werden. Daarvoor zijn ze gekomen. Als je kijkt naar het beeld op Sivaplein, dan ga je zien 3 vrouwen die daar staan, elkaar omhelzen. Toch? Het is een voorbeeld wat we hebben gemaakt om te zeggen dat we elkaar moeten blijven omhelzen. Maar het geeft ook aan de gedachte van verdeeldheid. Die verdeeldheid, laat mij u zeggen, in 1873 zijn de Brits-Indiërs hier gebracht. En ze hebben gekregen een contract. Ze hebben geld gekregen, ze hebben woning gekregen, ze hebben grond gekregen. En ze mochten hun religie en cultuur behouden. Maar die slaven die dit land hebben opgebouwd en in West-Europa rijk gemaakt hebben, die hebben alleen maar die zweep gehad. Alleen maar die zweep en de indoctrinatie om in vernietiging, tot vernietiging over te gaan. Daarom zijn we steeds bezig met onszelf en we vechten tegen elkaar. Toch? En denkt u dat politiek ook een bijdrage hieraan levert? De politiek die we voeren komt uit in feite West-Europa. En is een politiek van verdeeldheid. Ja. Europa is eeuwenlang verdeeld geweest. Die feodale trap die er was, hebben ze hier naartoe gebracht. En een beetje anders, maar vernietigender voor de mensheid die hier was. Toch? En dat gaat nog steeds door. Laat me één voorbeeld geven. In 1866 hebben ze een onderwijswet gemaakt. En ze hebben geen schoolplicht gemaakt, dat had je in Nederland wel. Als je schoolplicht maakt, moet je overal scholen hebben. Toch? Ze hebben leerplicht gezet. Dat wil zeggen, ze waren niet verplicht scholen te bouwen overal. Daarom was binnenland bij Abiscoro. Sadema doen. De man met de kerkie en gaan naar binnenland. Dat is mij subsidiëren. Maar dat is mij predikt in Sani, die eigenlijk een beetje vernietigend is geweest voor die eenheid. En vooral in het bijzonder die negroïde mensen. Zijn vernietigd daardoor. Begrijp je? En het is doorgegaan. Daar geef ik je nog in deze moderne tijd. Die mega scorok baat. Mia Freeman Gromboy. Die sab den biggest mafia. De sabasan moroi betre moroi de wan plep ching. En litete. Dan pref de Senegal wan scoro drape. Mi da Freeman Grom dram brandes kra. Dat de mensen mi go tak graafstraat aan christelijke school. En christelijke school ben prata toe. Onderin had je christelijke school en bovenin bluffpand. Tegen door de 5e klas. Dan wil iedereen naar bluffpand, want bluffpand is GLO B of GLO A. En christelijke school is GLO B. In Luca verdeeldheid drapen. Sang a kerkie doen. A praten ook ba. Dan moet je tentamen maken als je in de 5e zit. Als je naar de 6e... Je bent overgegaan, 5e naar 6. Maar als je naar bluffbandschool wil gaan, moet je tentamen maken. En dat allemaal heeft ons zo vernietigd, zo getraumatiseerd. En niemand wil daarover praten. Maar dat is het gevolg van heel wat zaken. Begrijp je? Dus West-Europa heeft nooit gewerkt aan het gelijkheidsbeginsel. Wat we steeds krijgen te horen. Maar eeuwenlang is de paus de vertegenwoordiger van God geweest op aarde. Laat me zeggen, vanaf 800 na Christus
heeft Rome het christendom geannexeerd. En vanaf die tijd heeft ze met het christendom gedaan wat ze wilde. Daarom zijn die Afrikanen die het grootste deel van de rijkdommen van de wereld hebben, eigenlijk zo geminimaliseerd en vernietigend behandeld. Nog steeds gebeurt dat. Ik ben blij dat ze het nu doorhebben en dat ze West-Europa wegjagen. En dan komen we op de BTW-verhoging, meneer Hooghart. We zitten hier bij het CLO-gebouw op kantoor bij u. En u was onlangs ook aanwezig, gaf ik al eerder aan, bij die bespreking van de vakbonden, vakcentrales met de leden. Morgen is er een grote vergadering gepland hier. Wat is uw mening over de BTW-verhoging, om daarmee te starten? Laat me het kort zeggen. We zitten wel los aan het. BTW is ingebracht om ons verder uit te buiten. En ik heb al eerder gezegd, volgens mij is dit beleid bezig ons te stuwen, niet naar boven, niet naar een prettige situatie, maar naar onderdrukking. Dus ze brengen allerlei zaken om ons zodanig te onderdrukken dat we in opstand komen. En als dat gebeurt, dan zoeken ze een manier om de noodtoestand uit te roepen. Denkt u dat echt? Wat zegt u? Denkt u dat echt? Ik kijk naar wat er gebeurt in de wereld. Ik heb u gezegd. Ik heb in mijn leven na de Tweede Wereldoorlog, de 72 coups na de Tweede Oorlog gelezen. En ik heb gezien. Jullie moeten het verhaal van Hitler volgen. Dan gaan we zien hoe Hitler is gekomen tot zijn macht. Nou, wat vind jij maar bij zitten? Je moet de geschiedenis van Albert Schweitzer volgen. Albert Schweitzer is door Engeland, laat me zeggen Brittannië, gestuurd naar West-Afrika. De man heeft kennis voor medische kennis, kennis voor, van de Bijbelse geschiedenis. En hij is daar gegaan. En je denkt hij is daar voor iets goeds gegaan. Want daar ben je de padvinder toe. Dus concreet, om even weer terug te komen op die BTW, meneer Hooghart, concreet, want uw collega's geven aan dat het meer gaat om die spreiding van die BTW, dat bepaalde sectoren... Ja? Dus daar Albert Schweitzer gaat naar West-Afrika. Hij drest desma, hij predikt die desma. En Awaka heergebied, al die grenzen die daar zitten, zo verkeerd, heeft hij in zijn agenda gezet. Dus na jaren heeft Brittannië Livingstone gestuurd om te gaan kijken. Niet naar Albert Schweitzer, want hij maar bij dichtbij. Niet eens al lijkt voor aan de man tekjaga Europa. De man gaat zoeken agenda naar alle de punten. Dus wanneer ik hier praat, wil ik eigenlijk de mensen uitleggen wat West-Europa al die tijd heeft gedaan. BTW is niet eenvoudig. Het buit uit. En de mensen kunnen nauwelijks leven nu. Dus die BTW is gekomen om ze verder uit te buiten. Daarom ga ik terug naar de geschiedenis. Want die buit was maar uit. Tot het uiterste. Al vetti toch. Trouw hier in Srefi. Kijk hoeveel mensen weggaan uit dit land. Maar bent u het eens met uw collega's dat die spreiding dus iets beter had moeten zijn in die wet? Die spreiding van de BTW, dat bepaalde sectoren dus geen nultarief moeten hebben. En dat, bent u het eens met ze? Dus kijk, als je kijkt naar deze regering. Deze regering kijkt niet naar het volk. Het kijkt naar kleine delen. Dus ook voor wat betreft die BTW, kijkt het naar die kleine delen. Dus de regering negotiëert amone pe amone de eigenlijk. Pa amone go is juist. Want uno sap saipsa. We zitten hier, we worden totaal uitgebuit door die politici, die in feite, bijna zou je kunnen zeggen, dat doen om West-Europa te helpen. Dat is aan de orde. Daarom je moet kijken, politiek. Hebben we allemaal ruzie met elkaar. Zo conclu, kijk. NPS, VAP,
die zijn sedert de jaren 40, 50, 60 bezig. Maar altijd heeft de VAP NPS verloederd. Daarom is NPS bijna weggeveegd van de kaart. En ik vind, ik heb het al eerder gezegd, dat de NPS en de NDP twee partijen van ongeveer dezelfde soort zijn. Ze moeten fuseren om te vechten tegen de grootste uitbuiters hier in dit land. Kijk wat er gebeurt. Toch? Maar ja, de VAP maar bij kiesgrom en de wani. Laat me u zeggen, vroeger kregen die mensen die op mij leken, want toen nog op niet gebruik had trouwens, 2 maal een kwart hectare ergens. Toch? Waarom mag ik zeggen Javanen en ik mag dat andere woord niet gebruiken? Maar goed, de Javanen kregen 1,5 hectare. Maar de Brits-Indiërs kregen 5 plus hectare. Kijk wat er gebeurt. Weet je, daar maak ik Chamiga Krutu. Demon zei gewoon toen hij minister was, dat Anet die Blakama grond aan de sering. Maar waar gaat die Blakama nu grond kopen? Waar gaat hij? Hij gaat toch bij die Brits-Indiërs kopen. Daar gaat hij kopen. Want die hebben. Kom dat ik Morosani, want ik ben niet etnisch. Mijn hele familie zit met alles. Ik ben opgegroeid. Ik heb op Allianz gewoond. Ik heb op Bakkie gewoond. Ja, ik heb op Bibi Boyka gewoond. Dat is sowieso duidelijk, meneer Hooghart. Salamakami Libi. Ja, en om even af te ronden natuurlijk. Want we zijn ook een beetje aan tijd gebonden, zeker. Ja, het beleid van de regering op de diverse ministeries. Ja, u heeft contact met het veld, meneer Hooghart. Ja, welke geluiden krijgt u allemaal te horen van de mensen? De mensen klagen dat het beleid vrij etnisch is. En ook bij de parastatale bedrijven, wat merkt u zo wel? Waar ze de kans toe krijgen. Toch? Maar tegen misschien serum, ano sermi, als er een contra herwerkende klasse. Toch? Terwijl na CLO zorgt dat de pensioenfonds. CLO werken mee dat minister. CLO pot in een staatsraad, we kunnen verder gaan. Toch? De maar poeren nou na pensioenfonds. Omdat de pot van familie heeft ding. Is CLO zwakker geworden is CLO verzwakt geworden door die splitsing? Natuurlijk, als je een splitsing krijgt, zo'n grote organisatie. Ja. Een splitsing waar die man gaat naar het regeringsbeleid. Hij verkoopt je aan het regeringsbeleid. Dat wil zeggen, je verkoopt de werkende klasse. Welk deel dan ook, je hebt de werkende klasse. Laat me dat duidelijk zeggen. Als ze niet gegaan daar waren, dan was dat systeem van dat gelijkheidsbeginsel uitgevoerd. Toch? Want zij Sano, de regering het tekiwa, de regering neji. Toch? Het is een grote leugen wat hij zegt. De mensen gaan die 50% krijgen. Kan de in feite aan het Tjan nakke 1, 2. Want verkiezingen komen. Dan Tjan moest doen aan. Want je bijs maar toch te doen aan. Dat er doen aan, dat is maar zijn stem die erin. Maar laat dit vallen kijken. Laat me u aangeven. In een beetje cijfers. Er was een verschil. Dat ding van strategische groepen. Daarom maken wij de bos bij Vetti. Toch? En maken kiestrobi. En we tekenen een visie. Met allemaal jaren. Dat kan ook bouwen. Want dat saptaka sampu strategische groepen nee pas in zijn naam. Ex-president Jules Weidenbos. Wat zegt u? Ex-president Jules Weidenbos. Ja. Maar ik heb hem gezegd toen hij adviseur was van Bouta. Heb ik hem gezegd. You saptaka sanobung. Het past niet in Suriname. Je bent bestuurskundige. Toch, je maakt hem voer als aan uit. In 2017. In 2014, de moment was aan ik ba. Dan nog eens, nee, dan gona Bouta. Dat Bouta nog voer als aan uit. Maar 2017, nog eens sabi. Dat is aan voer uit op de een of andere manier, denk ik, Bouta.
Zo. Want Bouta is geen oneerlijk mens. Hij is mens, hij zal fouten maken, maar hij is geen oneerlijk mens. Dat mi kan taki, dat mi proef, misef shen. Zij doet dat hier. Maar goed, ik heb toen met de regering Bouta, Hoefdraad, Noor Salim, heb ik gesproken en we zijn gekomen tot het gelijkheidsbeginsel. Het is getekend, ook misschien heeft daar getekend, dat gelijkheidsbeginsel uitbetaald moet worden. Ik heb het verdeeld, omdat mina volksjongen, if u bent direct maar hier 111% direct, dan moet ik batamara. Met dat co-prating, alla lees je 25%. Dus, in 2019, de man begint pai. De verschillende punten, de man pai 25%. Dus een man die bekijkt zo'n salaris voor 4000 gulden. Kisa eerste 25%, de trasan pai, dan man door 5000 salaris. En per juli 2020 moest die andere, dat andere deel, 25% weer betaald worden. Dat man dat bekont op 6250 kolo. Chan komt aan het bewind en schrijft beide af, hij betaalt ze niet. Tot nu toe niet. Dus die rotzooi die misschien met zijn die anderen gemaakt hebben, om die 17,8% te betalen. Dat is voor de gekkerij. Ik zou je zeggen dat alle landsdienaren van de regering op dit moment al een bruto achterstand moeten krijgen van meer dan 1 miljoen. Daarvan moet men natuurlijk de belasting en zo aftrekken. Laat mij u dat zeggen. Alle landsdienaren. Alle landsdienaren. Allemaal komt er een boom die bij verdient 4000 in juni 2020. Moest kies voor lantie een bruto achterstandbetaling van meer dan 1 miljoen. Komt hij die dat. En dat is te danken of te weten dat het niet betaald is geworden, is dat te weten aan Miskin, Swami Prasad en consorten. Niet aan Ronald Hooghart. En tot slot van dit vraaggesprek, dat is duidelijk zoals je aangeeft, meneer Hooghart. Tot slot van dit vraaggesprek, morgen is de grote vergadering gepland, als ik het zo mag formuleren. Waarbij de vakbonden dus weer hier zullen komen bij het CLO-gebouw. Ja, wat verwacht u zelf? En wat is uw advies naar de leden toe? Tot slot. Ik verwacht dat het volk opkomt. Allah, de landsdienaren in het bijzonder. Allemaal kom op. Want ik heb het al gezegd, de vrijheid gaat in het rood gekleed. If you know fetti, you know winnie. En wij zingen in het volkslied, stede strijd, onze vrede. Ik weet dat er bangheid is, want VAP nog makkelijk. Ik kan je zeggen, broeder, dus verhogingen komen voor het volk om te betalen. Maar die achterstanden op uitbetaling aan het volk, aan de landsdienaren en de met hen gelijkgestelden, komt maar niet. En ik zal u zeggen, ik heb goed gewerkt met de eerste voorzitter van de VAP, de heer Lachman, Migroko Bunangama. Tama Beshimi altijd aan mij commitment, wetaki. Ik heb gewerkt met Sarju, heel prettig. Walesi met Miami, dan stap uit met de douane. Dat is amana VP dus. Maar belangrijk maar, maar ik heb samen makkelijk. Mino weer met de Amerikaan, ik heb takanga mi VP, takanga mi andere pebra. De mij bar mi takanga mi VP met takanga suma uno. De mij kisati bronjimi. Maar ik heb takanga man. Ik heb Georgia. Het zijn heel goede mensen geweest. Volgens mij huilen ze nu
als ze kijken naar het beleid dat VAP uitvoert. En in feite, ik heb zo het idee dat Chan niet eens begrijpt waarmee hij bezig is. Ik ben al sinds vorig jaar bang dat deze etnische benadering kan leiden tot iets wat geen van ons wil in dit land. Want we zijn allemaal families van elkaar. Weet u hoeveel van die Aziaten ik in mijn familie heb? Ik heb ook kinderen daartoe. Hoe kan ik eens zijn dat we met elkaar gaan vechten? Nooit niet. Deze jongen houdt van Suriname. Hij houdt van zijn volk. Welke kleur ze ook hebben. I like it. Duidelijk het al van de heer Ronald Hooghart, vakbondsman. Geen onbekende in de samenleving. Hij heeft zijn mening gegeven over enkele actuele onderwerpen. En morgen hebben we dus de vergadering hier bij het CLO-gebouw. En we blijven het voor u volgen. Dit was Belfor voor Cultuur TV. Tot de volgende keer.